Zo'n dag is goed met de zinnen erbij wezen, wil je nog wat warmte hebben. En dan moet je uit de wien wezen, dus in de leiden, en dan is het nog wel aardig uit te horen. En het begon van de morgen met bewolking, een protte bewolking. Maar staar gewoon zo'n die opklaring wat breder worden en wat breder. En dan krijg ik staar gewoon wat meer zinnen. En dan krijg je dus ik staar gewoon wat meer warmte. En hoe we de komende dagen sprutsen, deze weekend komt in het teken te staan van simmerwaar en simmerwarmte. Ja, staar gewoon in de temperaturen aardig omheen. Wel, Joen en vannacht kleurt het flink op en er trok een temperatuur tussen de 5 en de 9 graden. De legere temperaturen in het oosten en het zuidoosten, de hegere temperaturen op Eiloon en in het kustgebied. En dat onder invloed van de nat-eerste wind, die in het kustgebied nog altijd een vrij krachtig of krachtig wezen zal. Morgendag, flink wat zin en dat is positief, maar de temperatuur is ook positief. Zo'n zonnetje 18 graden in de kustgebieden, 20, 21 graden verderop de provincie. En daar is het al wat smoeker. Maar de zinnen is er dus flink bij en de wind uit het met de eerste waai. En die is matig en vrij krachtig en die houdt hem letter op het dag haast heel del. En dan gaan we terug naar het vooruitzicht. En dan komen we waanzinnig in, tongens en vrede. Jawel, flink wat zinnen. En de temperaturen die dagen om er bij de 19, 20 graden heen. En dat betekent op een soort plekken een warme dag, warme dagen. Vooral meer de provincie. Een noffelijke simmertemperatuur, simmerwarmte. Wat willen we nog meer? Nou ja, voor de boeren, het lijkt het wel heel waar. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.